Een collecte voor de arme Heer, het ware kerstgevoel. Nu wat mogen wij noteren bij uw gift aan het goede doel? Niets. Niets? Huh? Oh, u houdt uw naam het liefst geheim, die wordt dan niet vermeld. Hij houdt zijn naam het liefst geheim. Ik hou het liefst mijn geld. Uw geld? Maar heer, het is kerstmis. Het is kerstavond. Persoonlijk hou ik niet zo van een vrolijk kerstfeest. En ik kan me al helemaal niet veroorloven om niets net als jullie vrolijk te maken. Maar de armen hier in Londen, heer. Mijne heren, zijn er dan geen gevangenissen? Staan hier niet genoeg armenhuizen? Laat die lui in de goot lekker schooien voor een brood of gewoon naar een werkhuis gaan. En voor wie werkschuw is, een gevangenis is voor hen ontstaan. Ik verfoei hun gezeik, armen worden huilend rijk. Ik zeg nee tegen dat systeem. Bedel raak, smeek een drein, het is zeker niet mijn probleem. Ik zeg, laat ze lekker sterven en zo bevolkingsoverschot verminderen. Goedemiddag. Meneer Scrooge, het spijt me, maar mag ik naar huis en misschien mijn loon al voor één keer? Mensen van hun geld beroven elk jaar weer. Een kleine Tim is ziek hier, hij is de jongste thuis. Ik zou daar graag helpen voor één keer. Iedereen wil iets, iedereen wil wat, elke bedelaar. Zo één keer per jaar, meneer. Oh, dat kerstgevoel, ik heb het gehad. Ik ben er klaar mee. Spijt me, het was niet mijn bedoeling om je... En een dagje vrij met een loon erbij. Slechts één keer per jaar. Slechts één keer per jaar. Nou, neem dan je kerstfeest met vulling en al. En het is als een klontje zo klaar. En kwel mij verder niet met al jouw privéverdriet. Dat die Tim eens een borrel neemt. Hij is maar zes. Geef hem gin, geef hem wijn. Het is zeker niet mijn probleem. Hier, maar je begint de dag daarna extra vroeg. En zorg dat je van die verkoudheid afkomt. Ja, meneer. Dank u, meneer.